Op het ijs. Het heeft gevroren. Dikkie Dik staat bij de sloot. Ga je mee zwemmen, Dikkie Dik? Vraagt de eend. Waar dan? Er ligt overal ijs. De eend loopt het ijs op. Dikkie Dik loopt achter hem aan. Kijk, hier is een gat in het ijs. Het water is wel een beetje koud. Pas op, Dikkie Dik, een hond. De eend zwemt gauw weg. De hond komt blaffend op Dikkie Dik afgerend. Dikkie Dik springt opzij, maar de hond kan niet meer stoppen. Hij glijdt zoef over het ijs, zo het ijskoude water in. Hij jankt en spartelt. Help, haal me hieruit! De hond druipt heel koud en heel nat af. Dikkie Dik is niet bang meer. De boze hond is opeens een zielige hond geworden. Hij lijkt wel een waterijsje. Ga maar gauw naar huis, hond. Naar de warme kachel. Dag, Dikkie Dik. Tot de volgende keer. Wollen sjaal. Buiten is het nat en koud. En binnen zit Dikkie Dik zich te vervelen. Aan de kapstok hangen jassen en een lange wollen sjaal. Dikkie Dik krabbelt met zijn nagels aan de sjaal. Hij wil dat die sjaal van de kapstok valt. Dikkie Dik gaat spelen met de sjaal. Hij rent door het huis met de sjaal achter zich aan. Dan rent hij ermee de trap op. Let op, Dikkie Dik, dat gaat niet goed. De sjaal zakt voor zijn ogen en draait rond zijn poten. Dikkie Dik kan niks meer zien. Zijn poten zitten vast in de wollen sjaal. Dikkie Dik rolt bonk, bonk, bonk van de trap af. Daar komt Vlekje aan. Hij kijkt naar de grote wollen bal onderaan de trap. Er komt geluid uit de bal. Miauw, zegt de bal. En help! Dat is gek, een bal die praat. Vlekje duwt voorzichtig tegen de bal. Hij blijft duwen totdat de bal helemaal is afgerold. Langzaam komt er uit die wollen bal een dikke poes tevoorschijn. Dikkie Dik wil niet meer spelen met de wollen sjaal. Nee, hij en Vlekje gaan er iets anders mee doen. Welterusten, Dikkie Dik. Welterusten, Vlekje. Dag, Dikkie Dik. Tot de volgende keer. Winterslaap. Het is herfst. Er zitten geen blaadjes meer aan de bomen. Die zijn er afgevallen en liggen nu op de grond. Dikkie Dik en Poesmuis spelen met de herfstblaadjes. Wie kan de meeste blaadjes in één keer in de lucht gooien? Hé, wat is dat? Dat is geen herfstblaadje dat daar door de lucht vliegt. Het is iets anders. Maar wat? Dat is een egel, zegt Poesmuis. Hij heeft zich opgerold tot een bolletje omdat hij geschrokken is. Ik wilde je niet laten schrikken, hoor, egel, zegt Dikkie Dik. Ga je maar weer uitrollen. De egel kruipt gauw weer onder de herfstblaadjes. Daar eet hij kleine beestjes. Hij moet nu veel eten, zegt Poesmuis, want straks in de winter gaat hij heel lang slapen. En dan kan hij geen eten zoeken. Dikkie Dik holt opeens weg. Waarom? Poesmuis snapt er niks van. Heeft Dikkie Dik geen zin meer om te spelen? Dikkie Dik komt terug met zijn etensbakje. De egel mag zijn kattenbrokjes opeten. Wat een lekkere brokjes, zegt Poesmuis. Mag ik ook wat? Ik ga straks misschien ook wel een winterslaapje doen. Dag, Dikkie Dik. Tot de volgende keer. Warme wintermuts. Dikkie Dik kijkt naar buiten. Het heeft gesneeuwd. En in de sneeuw staat een meneer met een rode muts. Dat is geen meneer, Dikkie Dik. Dat is een sneeuwpop. Een witte sneeuwpop met een rode muts op zijn hoofd. Dikkie Dik gaat naar buiten, naar de sneeuwpop. Brrr, wat is het koud aan zijn poten. En brrr, hij krijgt ijskoude oren. Dikkie Dik wil ook wel zo'n warme wintermuts.
De muts is veel te groot voor Dikkie Dik. Hij ziet helemaal niets meer. Maar zijn oren zijn niet meer koud. De muts moet gewoon een beetje naar achteren, Dikkie Dik. Ja, precies. Zo kun je weer zien. Dikkie Dik rent een paar keer om de sneeuwpop heen. Wat is het fijn in de sneeuw met zo'n warme muts op. Als zijn poten ijskoud zijn geworden, gaat Dikkie Dik weer naar binnen. Het wordt langzaam donker buiten en het gaat weer sneeuwen. Binnen is het lekker warm. Maar brrr, wat is het buiten koud? Dikkie Dik vindt het zielig voor de sneeuwpop. Die heeft zijn wintermuts nu echt nodig, anders krijgt hij koude oren. Goed zo, Dikkie Dik. Geef die warme muts maar gauw terug. Dag, Dikkie Dik. Tot de volgende keer. Sneeuwbal. Twee vogeltjes eten zaadjes in de sneeuw. Dikkie Dik ligt op de loer. Psst, hij wil ze pakken. Ja, daar gaat Dikkie Dik. Maar de vogeltjes hebben hem al lang gezien. Als hij springt, vliegen ze weg. Maar Dikkie Dik komt niet op zijn pootjes terecht. Hij rolt naar beneden door de sneeuw. Kijk uit, Dikkie Dik. Help, ik kan niet meer stoppen. Dikkie Dik krijgt steeds meer sneeuw in zijn vacht. Hij rolt verder en verder, totdat hij onderaan de heuvel is. Een sneeuwbal met pootjes, oren en een staart. Heb je ooit zoiets gezien? Dikkie Dik is heel erg geschrokken. Hebben die vogeltjes dat gedaan? Dikkie Dik is opeens bang voor vogeltjes. Hij gaat snel naar huis. Oh, dag Dikkie Dik. Tot de volgende keer. Sneeuw. Dikkie Dik wandelt door de sneeuw. Daar staat een slee. Hij weet niet wat een slee is. Dikkie Dik heeft koude pootjes. Daarom springt hij bovenop de slee. De slee begint te glijden. Hou je goed vast, Dikkie Dik. Te laat. Dikkie Dik, waar ben je? Dikkie Dik zit onder de sneeuw en is helemaal wit. Arme Dikkie Dik, nu heeft hij weer koude pootjes. Sleetje rijden. Dikkie Dik en Beer gaan samen sleetje rijden. Beer zit op de slee en Dikkie Dik trekt hem vooruit. Goed vasthouden, Beer, anders val je. Plof, daar gaat Beer al, van de slee in de sneeuw. Nu mag Dikkie Dik op de slee en Beer moet de slee trekken. Harder, Beer, roept Dikkie Dik. Maar er gebeurt helemaal niets. Opeens glijdt de slee naar voren. Goed zo, Beer, juicht Dikkie Dik. Maar het is Beer niet, het is Poesmuis. Hou je vast, Dikkie Dik, zegt Poesmuis. Ik ga je duwen. Maar waar is Beer ineens gebleven? Dikkie Dik snapt er niets van. Dan ziet hij iets in de sneeuw achter Poesmuis. Er steekt een stukje Beer uit de sneeuw. Poesmuis en Dikkie Dik gaan heel snel graven. Ze graven net zo lang tot Beer uit de sneeuw tevoorschijn komt. Die arme Beer zit vol sneeuw. En heeft het natuurlijk ijskoud. Beer moet snel naar huis, want daar is het lekker warm. Poesmuis trekt de slee. En Dikkie Dik houdt Beer stevig vast, zodat hij niet weer in de sneeuw kan vallen. Dag, Dikkie Dik. Tot de volgende keer.